Goedenavond, het Zeeuwse nieuws van zaterdag 3 februari. Het was druk vandaag tijdens de jaarlijkse open dag van het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk. Traditioneel op de eerste zaterdag na de herdenking op 31 januari. Naast workshops, lezingen en activiteiten voor kinderen was er ook een tentoonstelling te zien van de schenkingen die het museum het afgelopen jaar kreeg. Het zijn voorwerpen met een verhaal, zoals deze 2 Delftsblauwe borden met afbeeldingen van de ramp in 1953. Gemaakt door Dirk van der Starre en geschonken door zijn trotse kleindochter. Hij heeft zelf de borden ontworpen en daarnaast heeft hij ook de borden zelf geschilderd. En van elk bord is maar 1 exemplaar vervaardigd. Ja, en ook de originele schablonen zijn nog bewaard gebleven. Dus van daaruit denk ik, ja, waar hoort dat thuis? En dat is hier in het museum. Dirk van der Starre heeft de ramp niet van dichtbij meegemaakt. Maar Barbara denkt dat hij de borden 10 jaar na de ramp heeft gemaakt om geld op te halen voor slachtoffers en nabestaanden. Voordat dat kon gebeuren, overleed hij. Barbara hoopt dat de borden in het museum kunnen bijdragen aan het in stand houden van de herinnering aan de ramp. En ook dat lessen die eruit het verleden getrokken worden, dat die nu ook nog voor heden ten dagen nog steeds belangrijk zijn. Iets waar het Tweede Kamerlid Jacqueline van den Heel uit Goes zich ook hard vermaakt. De schenkingen van nabestaanden kunnen daar wat haar betreft zeker bij helpen. Ieder geschenk heeft weer een verhaal achter zich. En dat verhaal kan weer doorverteld worden. Ook aan alle mensen die na ons komen, die jonger zijn. En die dat toch weer moeten blijven bedenken van oké, zo was dit. En daar moeten we onze ogen niet voor sluiten. Want we moeten er altijd op voorbereid blijven in Nederland. De gemeente Vlissingen heeft het minste geld van heel Nederland. Dat blijkt uit onderzoek van accountantsbureau BDO. Vlissingen staat al jaren onder toezicht van het Rijk. En het gemeentebestuur denkt pas in 2029 weer financieel op eigen benen te kunnen staan. Nooit eerder was het op 1 dag zo druk bij de Westerschelde-tunnel als gisteren. In totaal passeerden bijna 33.000 voertuigen de tolpoortjes. De boerenprotesten bij de grens met België waren de oorzaak. Veel grensovergangen waren dicht en dus werd er massaal omgereden. Met 2 Vlissingse vissersboten mag toch gevaren worden, ondanks een verbod van de minister. Dat heeft de rechter besloten. Er loopt een onderzoek naar illegale visserij op 3 schepen in Vlissingen en dus wilde het ministerie dat de schepen aan de ketting zouden blijven liggen. Maar volgens de rechter mag zo'n vaarverbod pas ingaan als uit onderzoek daadwerkelijk is gebleken dat er overtredingen zijn gepleegd. Kees van den Bos is afgelopen week begonnen als nieuwe burgemeester van Goes. Als geboren Zeeuw en oud-wethouder van Schouwen-Duiveland heeft hij er veel zin in. Kijk, er komt maar 1 keer een kans langs als Goes. Dat is heel eerlijk. Ik ken die stad vanuit mijn jongensjaren, om het zo maar eens te zeggen. Het is een groot voorrecht, een eer om hier burgemeester te mogen zijn. Ja, ik voel me prima. Van den Bos was hiervoor 3-jarig burgemeester op Urk. Het was de bedoeling dat hij er minstens 6 jaar zou blijven. Ik sluit voor de toekomst helemaal niets uit. Maar het is voor nu dat ik getekend heb bij wijze van spreken voor 6 jaar op Urk. Dat hebben ze mij gevraagd en ik probeer dat altijd waar te maken. Maar het liep anders. Van den Bos kreeg op Urk te maken met vuurwerkrellen, coronabrandstichtingen, bedreigingen en intimidatie. Het gezin van den Bos kreeg zelfs een steen door de ruit. Er wordt vaak gezegd van ja, inderdaad, een steen door de ruit. Maar tegelijkertijd heb ik op het moment dat dat gebeurde een zee aan bloemen gehad. Op zijn Urkers ben ik bedankt met vleeswaren, met cadeautjes die ze afkwamen leveren, met eten wat je van hen krijgt om zo echt medeleven met een burgemeester te tonen. Ik had dat absoluut niet willen missen. Maar nu dus Goes. Die gemeente had afgelopen jaren een burgemeester van het CDA, de PvdA en de laatste tijd een interimmer van D66. Met Van den Bos komt er voor het eerst een SGP-burgemeester in de ganse stad. Sommige mensen zeggen, ja, nu gaat de klok 20 jaar terug. Nou, dat gaat met mij absoluut niet. Laat dat even duidelijk zijn. Je solliciteert op een ambt waarbij je gelukkig boven partijen mag staan. Dat is iets, dat vind ik ook leuk. Waarbij je heel veel in contact kan komen met alle groepen die de samenleving rijk is. En daar zie ik naar uit. En wat dat er gaat, zal er niet gemerkt worden dat hier een SGP-burgemeester zit. Woensdag wordt Van den Bos officieel geïnstalleerd. 1, 2, 3, 4. Do you love me too? Tak, tak. Do you love me? Tak. Do you love me too? Een boek over en met borsten. Alain Verdier is de maker. Jaren heeft de Fransman, die nu in Zierikzee woont, gewerkt voor merken als Dior.
Voor dat werk heeft hij talloze modellen naakt gefotografeerd. Om de belichting juist te krijgen. Met die naaktfoto's deed hij niets. Dat was de afspraak met de vrouwen. En ik dacht, oké, het is jammer toch aan. En ik zie borst. Zo. En ik denk, oh misschien, en ik neem een stukje van die borst, de lichaam, de borst alleen. En ik begin om te proberen verschillende dingen zo. Hij sneed dus borsten uit de foto's en bewerkte die. Al die kunstwerken heeft hij gebundeld in een boek. Ook om iets te betekenen voor vrouwen die borstkanker hebben gehad. Misschien is de borst van een vrouw, die heeft nu 1 borst minder of 2. En ik dacht, ik moet dan dingen doen om terug te geven. En zo. De eerste exemplaren worden vanavond geveild in Zierikzee. De opbrengst gaat naar onderzoek naar borstkanker. En later volgt nog een grote expositie in Parijs. Do you love me? Do you love me? Bewolking en een vrij stevige west- tot zuidwestenwind, dat waren de kenmerken van het weer van vandaag. En een beetje ook de lokale regen en motregen en een paar schaarse opklaringen die af en toe voorbij kwamen. En ook morgen hebben we een dergelijk plaatje, want een hoge drukgebied boven Midden-Frankrijk blijft op zijn plaats en regenfronten uit het noorden komen pas later op dinsdag dichterbij. Maar de kans op wat lichte regen en motregen neemt toch wel iets toe vanavond en vannacht. Het zal een beetje verspreid voorkomen, maar het kan soms druilerig en een beetje nevelig worden. De minimumtemperatuur is ook hoog met 8 à 9 graden. Dus het zal morgenochtend meestal een grijze toestand zijn met lokaal een drup regen. Morgenmiddag is de kans op opklaring iets groter en dan blijft het vrijwel overal droog. Bij maxima van 9 tot 12 graden en windkracht 4 tot 6 uit west tot zuidwest. Maandag is wel een droge dag met meer opklaringen. Dinsdag is er een beetje zon met later een bui. Woensdag gaat het regenen en dan blijft het daarna een paar dagen behoorlijk wisselvallig, met bovendien ook een stuk lagere temperaturen. Tot zover deze Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week. Een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.